Sportclub Heerenveen oefende juster in Koudem tegen Volendam. De feesters wonnen na een 1-0 rechtstand uiteindelijk maar 4-1. Een verslag van Frederik Wijma. Heerenveen komt met een jonge selectie. Een spannende tijd voor Henk Veerman, want hij maakt een wiermeidje als spits. Elke speler moet wennen aan een nieuw niveau. En dat had ik ook gewoon nodig. Dus dat is gelukkig een half jaar heb ik daar de tijd voor gehad. En nu moet het gebeuren. En dan moet ik er ook wel staan nu. Veerman speelt sinds in oud ploeggenoten van Volendam. En in Koudem liet hij bij vlagen zien wat hij kent. Goed werk van Stefano Marzo, die de bal creërs waarom leidt. En Henk Veerman maakt het beheerst al. Zijn eerste treffer in de tarriering. Maar Veerman kan meer. Prachtig de bal achter de voet langs. En dan Majoen en dan mij links voorzetten. En dan kan Joey van den Bergen door een meidje. Dat hier de goal van de Jong West. In de tweede helft docht Volendam wat waarom. Met de vrije trap kan Dylan Mertens de 1-1 inkappen. Gelijk weer goed inzetten. Veerman had 1 helft meidien, maar er binnen meer schutters. Dit is Rannik Schoop die het op fraaie wijze de 2-1 maakt. Trainer Dwight Lodewegers is er nog net uit of er nog een spits bij komen mat. Je wil gewoon een totaalplaatje maken en dat is ook een overleg met de club. Van wat willen we? Hoe ontwikkelt Henk zich? Het is jammer dat Pascal Huze nou geblesseerd is. Ondertussen is Thomas Dalgaard is weg. Nou ja, Mark Oer is vertrokken. Dus we moeten daar gewoon straks een beslissing in gaan nemen. Wat gaan we doen? Thierry Sint-Juste is verdediger, maar had een sterke sprint. En ook een goede paas in huis. En het is Luciano Slagveer die het aanmaakt. Heerenveen wint uiteindelijk met 4-1 van Volendam.